had hele scherpe spotprenten, politieke tekeningen. En de Nederlandse regering was daar bevreesd om vanwege de neutraliteit. Die zei, oh, als dat maar goed valt bij de Duitsers. En dan viel het helemaal verkeerd bij die Duitsers. En toen heeft de Nederlandse regering hem ontboden in Den Haag en gezegd, je moet ophouden met die spotprenten. Maar hij en zijn uitgever trokken zich daar niks van aan. En hij hoorde bij gerucht dat de Duitse keizer een prijs op zijn hoofd had gezet vanwege die prenten. En natuurlijk, er zijn geen historische parallellen tussen 2015 en 1915. Dat komt niet 100% overeen, maar er zijn wel overeenkomsten. Naar aanleiding van de gebeurtenissen in Parijs, eerder in januari hebben we de tentoonstelling een beetje uitgebreid. En we hebben hier 3 cartoons over de aanslag op Charlie Hebdo gehangen van 3 Limburgse cartoonisten. En Pieter Gene die publiceert in Vrij Nederland en daar gaat het over de rol die de cartoonist heeft in de samenleving naar aanleiding van de gebeurtenissen. Hij zat eerst gewoon op zijn studeerkamer en nu wordt hij door het volk op een soort sokkel gezet. En als het erop aankomt gaat iedereen naar huis, heeft iedereen wat te doen. Hier hebben we een hele goede tekening van, vind ik zelf dan, van Oppenheimer. Die heeft ook in Dagblad de Limburger gestaan. De Kalashnikov van de jihadist tegenover de potloden van de cartoonist. En hier beneden, ja, dat spreekt zo van Joep Bertrams uit Roermond. Dezelfde plek als waar Louis Ramakers vandaan komt. Zie je Charlie Hebdo, zijn hoofd is afgehouwen, maar hij steekt toch zijn tong uit naar de jihadist. En zo brengen we dan eigenlijk een eeuw toch bij elkaar. 1915, 2015. Want hoe toevallig is het? U begon met de tentoonstelling al ver voor de aanslagen. Dat was er. Ja, kijk, er zijn natuurlijk altijd aanslagen, maar zo'n aanslag op Charlie Hebdo, een blad vol cartoons, ja, wat is toeval, hè? Dat is heel Dacht u gelijk aan Louis Ramaker? Ja, we dachten meteen aan Louis Ramakers, ja, zeker, natuurlijk. Ik herinner mij nog dat ik dat hoorde hier tussen de middag van een collega, dus ik ben meteen het nieuws gaan volgen. Ja, ogenblikkelijk dacht ik aan Louis Ramakers. En de mogelijkheid die het biedt om onze bezoekers op die overeenkomsten te wijzen. Want Louis Ramakers maakte spotprenten voor Telegraaf? Voor de Telegraaf, maar later voor eigenlijk heel veel Amerikaanse bladen, Engelse bladen, bladen overal in de wereld, buiten dan Duitsland en het bezette deel van Europa. Dus hij was wat betreft invloed enorm belangrijk in die Eerste Wereldoorlog. Er wordt wel eens gezegd dat door zijn tekeningen de Amerikaanse bevolking zich bewust geworden is van het feit dat ze toch ook aan die oorlog tegen Duitsland moesten gaan deelnemen. Wordt achteraf gezegd. Wat zou Louis Ramaker helemaal van vinden, achteraf? Ja, ik denk dat hij ten diepste geschokt is. Want hij werd dus ook bedreigd in die tijd. Op zijn hoofd zou een prijs staan. De Duitse keizer had 25.000 mark uitgeloofd. Dat was een kapitaal, wil je niet geloven. Mensen verdienden zo een paar mark per dag. En toen heeft hij een pistool gekocht. Hij woonde in Den Haag. En is hij in de duinen gaan oefenen met het pistool. Van als dan iemand op hem afkwam, zo'n desperado, dat hij in ieder geval wat kon doen. Dus hij was ook vervuld van angst. En hij zal, zeker als hij die beelden zag op de televisie nu, hij zou echt gebibberd hebben op zijn stoel. En ook opgestaan zijn en een cartoon gemaakt hebben. Net zoals zijn collega's anno 2015 uit Limburg dat gedaan hebben. Mis ik nou nog een Charlie Hebdo hier in het museum? Ja, er zijn 5 miljoen exemplaren van gemaakt en in Nederland waren 200 exemplaren. Mensen hebben 's morgens vanaf 4, 5 uur voor de ingang van de boekenwinkeltjes gestaan op Centraal Station. Niemand kreeg een exemplaar, maar er is een exemplaar van Charlie Hebdo op weg naar het Limburgs Museum hopelijk. En zodra die hier binnen deze deuren is, komt die hier in een mooie afgesloten vitrine. Want dat is natuurlijk een enorm verzamelaarsobject geworden. En dat maakt de tentoonstelling compleet? Dat is weer een aanvulling, dat maakt de aanvulling op de tentoonstelling compleet, ja. En hopelijk blijft het erbij en hopelijk gebeurt dit niet meer.